Buen dia, muchanan. Ik ben Jeroen, mi nota papia papiamento, dus ik ga dit in het Nederlands doen. Ik ben uitgever en schrijver. Ik zou dit jaar voor de 7e keer naar Aruba komen om jullie te vermaken. Maar dat gaan we nu vandaag met een filmpje doen. Jullie kennen misschien de Vliegkopter vol Liefde nog van 2 jaar geleden. Dit jaar heb ik samen met 3 andere auteurs, Liliana, Lizzie, Robert, een geschiedenisboek geschreven met geschiedenisverhalen. Ora Ubau, Schelpeneiland, met hele mooie illustraties van Elvis Tromp. Daar gaan we zeker nog uit voorlezen. En het laatste boek wat ik heb uitgegeven is van Monica Clarinda. Dat gaat over de slavenopstand op Curaçao in 1795. Met hele mooie illustraties van Vanessa Paulina. Oké, ik ga jullie een schilderij laten zien. Dat heet De Volharding van de Tijd van Salvador Dali. Ik vraag jullie om rustig op je stoel te gaan zitten. Met je rug tegen de stoelheuning aan. En 2 voeten plat op de grond. En kijk dan naar het schilderij. De tijd verstrijkt. De dingen veranderen. Ook de tijd verandert. Of blijft tijd altijd hetzelfde? Kun je tijd laten smelten, zoals je kaas laat smelten? Raak je soms de tijd kwijt? Of verlies je wel eens tijd? Ach, het is maar zoals je de tijd wilt zien. De tijd die voortsnelt en geen einde heeft. Oneindig doorgaat in alle tijden. Of de tijd die soms even stilstaat. Die ons vraagt om even niets te doen. Niets anders te doen dan nadenken. Nadenken over de tijd. De tijd van vroeger. De tijd van nu. Van alle tijden. Ik ga nu een verhaal voorlezen uit het boek Curaçao een Rijk Verleden. Wat ook in het Papiamento is geschreven. Corçao un Passado Rico. Daar staan 15 verhalen in over de geschiedenis van Curaçao. En 1 daarvan heb ik geschreven. En op de voorkant zie je ook de plaat die bij dat verhaal hoort. Ik zal hem proberen zo meteen nog een keer goed te laten zien. Het verhaal heet De Grote Kano. Het toe, opa Comerio. Mogen we ook mee naar de grot? Vraagt Amayo aan zijn opa. Arecibo en ik willen heel graag zien wat u daar heeft geschilderd op de rotswand. Opa Comario is de Borratio van het dorp. Een priestergenezer of sjamaan. Hij heeft vanochtend eerst de voorouders en geesten begroet aan het strand, om hen zo gunstig mogelijk te stemmen. Dat doet hij iedere dag. Daarna gaat hij naar de grot. Hij is bezig met het aanbrengen van schilderingen. Die vertellen oude verhalen. Verhalen van vroeger. Amayo en Horacio kijken hun opa smekend aan. Ah, opa, alstublieft, dan gaan we morgen wel vissen, zegt Arecibo. En hij zet zijn liefste gezicht op. Nou, vooruit dan maar, voor deze ene keer, zegt opa Comerio. De jongens juichen en gaan hun moeders vertellen dat ze met opa mee mogen naar de grot. Ze gaan met z'n drieën op weg naar de grot. De neven Arecibo en Amayo met hun opa. Opa heeft hen allebei een pot met kleurstof gegeven om te dragen. En zelf heeft hij een kruik met water mee om de verf te mengen. Als ze bij de ingang van de grot zijn, zegt de opa Comerio: "Oh jongens, we kunnen de grot niet in vandaag. Kijk maar, een spin heeft hier een enorm web gemaakt. Zo kunnen we de grot niet in." "Maar we kunnen toch gemakkelijk door het web heen?" zegt Amayo verbaasd. "Nee jongen, dat kan niet. Een web van een spinstuk maken brengt enorm ongeluk. Ga hier maar in het gras zitten. Dan zal ik jullie het verhaal vertellen van oma Spin. Dan weten jullie waarom je een spin nooit mag lastigvallen." De jongens zetten de potten neer en gaan in het gras zitten. Opa zit op een grote steen en begint te vertellen. In het begin was er alleen maar donker. De dieren zeiden: "Wat ons eiland nodig heeft, is licht." "Aan de andere kant van de wereld is volop licht," zei kleine Leguaan. "Maar de mensen daar zijn te hebberig om het te delen." Bruine Rat vond het wel een goed idee om een beetje licht te gaan stelen. "Ik heb een mollige staart, ik kan wat licht in mijn vacht verstoppen." Toen vertrok hij naar de andere kant van de wereld. Daar vond hij de zon, hangend in een boom. Bruine Rat sloop naar de zon, pakte er een klein stukje licht vanaf en verstopte het in zijn staart. Maar het licht was heet en brandde alle vacht van zijn staart. De mensen ontdekten de diefstal en pakten het licht weer van hem af.
Vanaf toen hebben bruine ratten een kale staart. Laat mij het proberen, zei Wara Wara. Ik weet iets beters. Ik doe het licht op mijn snavel. Ik heb daar veren om het tussen te verstoppen. En hij vloog naar de andere kant van de wereld, recht op de zon af, en greep die met zijn klauwen. Wara Wara wilde het licht op zijn snavel doen, maar de veren vlogen in brand. De mensen pakten het licht weer van hem af. Vanaf toen had Wara Wara een kale plek rond zijn snavel. En oma Spin zei, laat mij het proberen. Van klei maakten ze een pot met een dikke wand. Daarna spinden ze een web dat helemaal reikte tot de andere kant van de wereld. Oma Spin was zo klein dat de mensen haar niet zagen. Snel pakte oma Spin de zon, stopte hem in de pot van klei en klauterde terug via de draden van haar web. Nu had het eiland licht en iedereen was reuze blij. Oma Spin bracht niet alleen de zon naar de Indianen, maar ook het vuur. En ze leerde hen de kunst om potten van klei te maken. En zo gaat dus het verhaal over oma Spin, jongens, besluit opa het verhaal. Zo kwam er licht en vuur naar het eiland. In deze grot is al heel lang geleden door onze voorouders een rotstekening gemaakt van oma Spin met de zon. Wij leven op het eiland, mede dankzij oma gelukkig en in voorspoed. Spinnen moet je dus met rust laten en eren voor wat oma Spin heeft gedaan. De jongens zijn even stil van het verhaal. Boratio, Boratio, horen ze schreeuwen uit de richting van het dorp. Een jongen komt spelsnel aanrennen. Het is Aimako, die elke ochtend met pijl en boog gaat vissen, net als de andere jongens uit het dorp. Bijna buiten adem roept hij, Boratio, Boratio, een reuzenkano. Er komt een reuzenkano naar het eiland. Rustig aan maar, Aimako, we gaan meteen terug naar het dorp, zegt opa Comerio, die heel kalm blijft. In het dorp verzamelen alle mannen zich en gaan met hun speren, pijlen en bogen naar het strand. Voor als hun eiland verdedigd moet worden. Ze hebben ook mango's en ander eten meegenomen, om de mensen of geesten uit de reuzenkano gunstig te stemmen, mocht dat nodig zijn. Ook de jongens gaan mee naar het strand. De vrouwen en meisjes blijven achter in het dorp. Op het strand kijkt iedereen naar de grote kano. Er staan palen op. Aan de palen hangen doeken. De kano komt steeds dichterbij. Zouden het boze geesten zijn? Of indringers van ver weg? Wie heeft er nu zo'n grote kano? Amayo staart ook naar zee. Kijk opa, de reuzenkano ligt stil. Hij is vlakbij. Het lijkt wel of er een kleine kano uit de grote kano komt, zegt Arecibo, turend over het water. Er stappen mensen in. Ja, die kleine kano komt hier naartoe. Het zijn mensen, roept Aimako, die nog steeds niet op adem is gekomen door de spanning. Wel vreemde mensen, zegt Amayo. Voorop in de kano staat een man met een omgekeerde pot met een veer. Ik ben bang, opa. Ze zien er heel anders uit dan de mensen hier op het eiland. Ze zien er eng uit. En dik. Rustig maar, jongens. We wachten even af wat deze mensen komen doen, zegt opa Comerio. De kleine kano met de man met een omgekeerde pot met een veer is al dicht bij het strand. De eerste mannetjes springen uit de kano. Ze hebben overal doeken om hun lijf en aan hun voeten. Ze hebben haar op hun kin. De man met een omgekeerde pot met een veer steekt lachend zijn hand op. Misschien om te laten zien dat hij geen kwaad in de zin heeft. De jongens verschuilen zich achter hun opa en hun vaders. Die staan stilzwijgend te kijken hoe de man met een omgekeerde pot met een veer het strand op komt lopen. Hij is duidelijk hun hoofdman. De andere mannen lopen achter hem. Amayo en Arecibo kunnen hun ogen niet van de vreemde mannen afhouden. De man met een omgekeerde pot met een veer staat nu met zijn kleine vrienden tegenover de mannen van het eiland. Gigantes, reuzen, horen ze de vreemde mannen tegen elkaar zeggen. Isla de los Gigantes. En zo kwam er dus in 1499 voor het eerst een Spaans schip aan op Curaçao. Waarschijnlijk onder leiding van Alonso de Ojeda. De Spanjaarden noemden het eiland Isla de los Gigantes, eiland van de reuzen, omdat de Indianen veel groter waren dan de Spanjaarden. In 1513 verklaarden de Spanjaarden Aruba, Bonaire en Curaçao
tot Islas Inútiles, de nutteloze eilanden, omdat er geen goud of natuurlijke rijkdommen te vinden waren. De Indianen van de eilanden werden als slaven afgevoerd naar Hispaniola. Dat is waar Haiti en de Dominicaanse Republiek op liggen. Slechts een heel klein deel van die Indianen zou later terugkeren. Nou, daar gaan we weer. Ik heb een gedicht gemaakt. En dat is een gedicht in 6 delen. En normaal gesproken doe ik dat in de klas met jullie. Dan laat ik jullie alles lekker voorlezen. Maar nu gaat dat niet lukken. Dus heb ik Lizzie gevraagd om mij te helpen. En gaan we allebei om de beurt een stukje doen. Lizzie, jij mag beginnen. Ach, en ze liggen op volgorde? Ja, 1 voor 1. 1 voor 1. Jij begint met de eerste, dan ik de tweede. Goed. Dus zo gaan we door. Ga met me mee naar de Grieken graag. Dan kunnen we lekker filosoferen. En eens rustig samen praten over de vraag: kunnen we ook zelf geschiedenis creëren? Ga met me mee naar de Romeinen. Naar Rome, de stad van de eeuwigheid. Het rijk dat nooit zal verdwijnen, maar toch verviel met de tijd. Ga met me mee naar de middeleeuwen. We gaan als ridder te paard. Bij iedere aanval mogen we schreeuwen en zwaaien met ons zwaard. Ga met me mee naar de oertijd. We lopen rond in een berenvel. Eten het vlees rauw, echt altijd. Achter de mammoet aan, snel! Ga met Columbus mee over de grote oceaan. Heeft hij nou echt Amerika ontdekt? Zag hij die Indianen dan niet staan? Die waren er toch al, met alle respect? Ga zelf eens terug in de tijd. Je eigen herinnering vinden. Van lief en leed. Van geluk en strijd. Herinneringen aan de toekomst verbinden. Na memoria di Juan Chavaya Parulampe. Nosta sigi baila y queda cantavai. O Aruba dushitera, di tonona namado, y barbaro di melodia, de mi pensamento. Sempor junto, cubolo matmita. Nosta sigi baila y queda cantavai. Cuhenter mi alma, cuhenter mi vida. Lo mi sigi canta, y baila, ribabo música. Tanto bo hahasi pa nos, pa Aruba nos dushitera, e piano ainda ta bordo toca. Ainda nos ta escucha bo música, filosófico y pintoresco, pa jamás lubida. Tata di cultura, abo so, Dios compaña bo, ayo padu, ayo. Nosta sigi baila, y queda cantavai. Ik heb nog een gedicht voor jullie geschreven en het gedicht heet Ik maak geschiedenis. Vertel me niet als je later groot bent. Behandel me niet als een klein kind. Want dit is niet het goede moment om te horen wat jij van mij vindt. Vertel me niet, je gaat het nog wel leren als ik eens een foutje maak of 2. Want ik wil gewoon alles proberen en krijg dan vanzelf een goed idee. Vertel me niet, dat moet je zo niet doen. Want ik heb mijn eigen manieren. Ik ben eigenlijk gewoon wereldkampioen om het leven lachend met jou te vieren. Ik hou niet van pesten, van ruzie of gevecht. Wel van een brasa, van knuffels en lieve woorden. En als je me wat zegt en het is slecht, dan doe ik gewoon alsof ik het niet hoorde. Zet jouw idee van het leven in een gedicht. Kies je eigen woorden. Een paar, of meer, of veel. Loodzware zinnen, of woordjes als veertjes zo licht. En stuur je gedicht naar me op per mail. Ik was van plan om voor volgend jaar een mooi gedichtenboekje te maken. Met gedichten van kinderen. Kinderen uit Aruba, kinderen uit Nederland. En daarom vraag ik je om een gedicht te schrijven. Dat mag in het papiament. Dat mag in het Nederlands. Mag zelfs van mij in het Engels. En dat mag je dan naar mij mailen. En dat mag gaan over jouw geschiedenis. Over jouw idee over de geschiedenis. Over je eigen geschiedenis. Over dingen die je bezighouden. Over dingen die jij belangrijk vindt. Dus maak je gedicht. En stuur het op. Ajo.